prachtig mooi weer. Hè? Hij is weer helemaal gerestaureerd, hij is weer opnieuw. En ja, het begint weer wat een molen te lijken. Ja, want wierd je leeg de laatste tijd? Ja, tuurlijk. Normaal kun je vanuit een verre omtrek zien hem staan. En nu kijk je er bijna overheen. Hè? Ja, en nu de roet er nog op. En dan heb je weer de echte mooie molen van vroeger. Hij wie wel echt nedig onderhoud daar, hè? Had ik me vertellen laten. Ja, hij was slecht. Hè, de kap was aan onderhoud toe, de korte spruit was verrot. De fokken van de wieken waren slecht. De stelling die moet nog aangepakt worden, die is ook min of meer in slechte staat. Dus ja. En wat moet er nou nog gebeuren? De stelling moet nu nog. Ja, de roeders die komen dan straks op als het hekwerk klaar is. En dan binnenin moet het spoorwiel moet nog helemaal gerestaureerd worden. Dan is hij ook weer maalvaardig. Op het moment dus nog niet. Tot nog toe kon we niet malen. Dus als dat allemaal achter de rug is, dan kunnen we dus weer gaan malen. Ja, want dan is het echt de bedoeling dat er weer helemaal in gebruik genomen wordt. Dat is wel de bedoeling. Normaal draaide ik voor de prentzeggen gedaan, alleen maar draaien. Maar dan kan er dus ook weer graan doorheen. Ja. Want wat is het nou correct van Moenen? Het is gewoon een korenmolen. Vroeger zaten er ook pijlstenen in. Maar die zijn er al, nou, voor zover ik weet, misschien wel 70 jaar uit. Maar ja, je kunt het boven malen met de wind. En onder staat nog een motor met een maalstoel. Dus ja, straks kan alles weer los. Ja. Vond je het een spectaculair gezicht? Ja, het is een prachtig mooi gezicht. Dat zie je niet weer. Tenminste, dat vermoed ik niet. Nee. De squalben die hebben we rek van genomen, zeker? Ja, die vond het ook prachtig. Dat is ook, het gebeurt misschien over 20, 30, 40 jaar een keer weer. Maar het is natuurlijk een unieke gebeurtenis. Ja.